Ja. Ja. Een nieuwe track, we blijven gaan, dus daarom tape ik dit. Maar je ziet me vaker dan de tassen van de Basic Fit. Ik ben creatief, net als mijn homies, ja we leven dit. Ik begon opnieuw, zag voor de tweede keer het levenslicht. Soms denk ik na, die hele reis is een belevenis. En waar ik ga, dat wordt bepaald zodra ik wegen vind. Mijn naam is Jan-Willem Poelma, Poelier is de naam. En ik ben onderdeel van 058 toen. Ik ben een van de 3 rappers. Daarnaast hebben we nog Quo als MC en Himstrovski. En nog een vocalist, dat is Heitse, die zien jullie hier. Er is een deel niet meegekomen, want we zijn 7-koppige monster zijn we. Met daarbij zien jullie hier Vintage, die maakt beats onder andere. Heitse, die zingt. En we hebben daar Crisis, die heeft het leeuwendeel van de beats gemaakt van onze plaat Resultaat zonder plan. En Max Swish, die heeft ook een beat afgeleverd en die doet de mix en master en zo allemaal. Maar ik ben dus Poelier, een van de MC's. Wat is dit voor verhaal? Is dit een project of een titel? Listen uit, wat is dit? Wat wij doen, eigenlijk is het uit een leuk idee begonnen. Wij zijn ik denk 1,5 jaar, 2 jaar terug zijn we ook bij jou geweest met Poelier en Quo. En toen hebben wij 2 jaar keihard gewerkt aan een album Nu of Nooit. En daarna hadden we eigenlijk wel de behoefte om niet meer zo heel lang na te denken over muziek maken. Maar gewoon met jongens samen te komen en gewoon te maken. En wij zijn vanuit een appgroep hebben we bedacht van we gaan op schrijverskamp. En toen hebben wij een hele mooie boerderij gehuurd in Oost-Groningen. Gerund door iemand die helemaal fan van Mongolië is. En met een prachtige joert in de tuin. En daar hebben wij 3 studio's neergezet. En hebben wij in een weekend 11 nummers gemaakt. Dus wij hebben echt gewoon zonder nadenken gas geven en gaan. En na die tijd moesten er nog een paar coupletten ingevuld worden. Maar eigenlijk is 80% in 1 weekend ontstaan. En toen hadden we zoiets van, dat gaan we gewoon uitbrengen met elkaar. Zonder ook daar heel veel over na te denken van het hoe en wat. Maar het scheelt wel, je hebt daar een vormgever in, meerdere producers. Eigenlijk alle krachten hebben we daar wel bij elkaar. En van daaruit is nu een eerste plaat is ontstaan nadat we al een paar singles hadden gereleased. En nu zijn wij een collectief wat gewoon echte boom-bap hip-hop combineert, misschien wel met wat poppy-invloeden. En die leuk aan de weg aan het timmeren is momenteel hier en ook alweer een leuke tour aan live optredens heeft staan. Hoe kon je elkaar? Ja, Chris zie je staan, Crisis, daar werk ik zelf al sinds 2009 mee. Daar was denk ik de eerste relatie die er lag. Kowe is ook met hem vrienden geworden, Quo. En die hebben samen wel muziek gemaakt. Himstrovski heeft ook met hem inmiddels een plaat Zielenrust gemaakt. En een van de vrienden van Chris was ook Max. En die woont in Oldenburg, wonen zij allebei. En dus eigenlijk is het heel organisch bij elkaar gezet. Zo van, dit is een leuke groep. Laten we met deze mensen die allemaal een linkje met elkaar hebben samen gaan zitten. Dus zonder dat heel erg gepland was, vrij organisch ontstaan. Muziek is altijd gebaseerd weer op orenmuziek. Hè? Dat griept altijd in elkaar. Je kom je uit Friesland bij, Ljout, een beetje beest. Dit ben jongens die komen ergens anders bij. Kun je dat merken in hoe zij naar hip-hop show in je muziek? Of is het eigenlijk wel heel bot hetzelfde eigenlijk? Nou, kijk, we hebben eigenlijk alleen Chris, die komt dan. Oorspronkelijk komt hij uit Friesland al. En die is op den duur voor de liefde is hij naar Duitsland verhuisd. Dus ja, daar zit niet zoveel verschil in. Eigenlijk iedereen bij ons die vanuit de hiphop is gekomen, dat leunt wel aardig op de boom-bap sound vanuit de jaren 90. En daar misschien een beetje een nieuwe variant op. En daar bouwt het gewoon op voort. Als je dan kijkt dat we hebben Heitse die echt wel singer-songwriter muziek maakt. Die heeft wel echt andere invloeden, denk ik. En maakt het ook wel uit welke producer je hebt, welk geluid er in de beat zit. En die stuurt ook wel een beetje van wat eigenlijk het eindresultaat van een nummer wordt. Dus daardoor heb je denk ik wel een diverse sound. Ook met andere dingen die we nu nog op de plank hebben liggen. Zit er een vrij divers geluid zit er wel in. En of er nou echt verschil in zit, ingrediënten die in elk geval goed bij elkaar passen, die een mooie mix samen maken. Een grote groep mensen, creatievelingen. Hoe wie dat van de rol voor iedereen? Wie dat zoeken of net? Of
Schuurt dat wel eens? Botst dat wel eens? Of? In communicatie, weet je, toen ik alleen met Quo nog samenwerkte, dan was het gewoon heel makkelijk. Wij zaten op maandagavond samen en dan stem je de dingen af. En nu heb je een appgroep waar heel veel dingen in gezegd worden en ideeën en initiatieven. Enerzijds heel fijn, want dan kan ook iemand anders iets oppakken. Wij vonden het wel eens lastig dat je dan ook de vormgeving moet doen. En nu hebben we alles in huis. Dus Chris is als beroep vormgever, dus die kan heel makkelijk iets maken. Vintage vindt het leuk om een t-shirt te ontwikkelen. En zo lopen dus dingen binnen de eigen groep kunnen heel makkelijk opgepakt worden. Maar het is ook een gedeelde verantwoordelijkheid als je met 7 mensen bent. Daar zit ook wel een keerzijde eraan. Dus af en toe is het weer, dan kakt het een beetje in en dan moeten we even aanjagen. Dan hebben we met elkaar even een online meeting, omdat dat het makkelijkste te organiseren is. En dan komen weer wat actiepunten uit om gas te geven, zodat het ook daadwerkelijk het levenslicht kon gaan zien. Plaat is uit, prachtig mooi. Zit daar nog een verhaal achter wat je vertellen woon? Of is het gewoon een samenraapsel van per creatieve dagen dus? Ja, maar voor mij persoonlijk zit het echt in... Ik had gewoon een jaar lang had ik geen muziek opgenomen. En voor mij is het altijd een beetje zoeken tussen privé en werk. En dat ik heel veel andere dingen om handen had. En dan is het heel mooi dat je dan even de hele wereld even los kan laten. Je duikt zo'n weekend in en dan ga je gewoon maken. En dus even alle remmen los. En niet overal heel lang over nadenken, maar gewoon het plezier hervinden. En ik denk dat je die plezier en wisselwerking, dat je dat heel erg terug hoort. En dat het daar vooral heel veel op leunt. Ja, want je mag een prachtige titel, Resultaat zonder plan. Ja. Maar ja, het is een avontuur, het kan hetzelfde altijd niet eens omdraaien. Dat is een plan haast en er komt geen resultaat uit. Dus, ja, nou, het hier kunt ook batsen kennen, bij wie ze spreken. Oh, die heb ik in mijn leven ook vaak genoeg gehad hoor. Dat heb ik liever andersom, dat er wel resultaat is zonder dat er een plan vooraf was. Maar wel vertrouwen, zeg maar, van we gaan gewoon maken. En dat hebben, die andere 2 hebben dat ook heel erg van, niet nadenken, gewoon schrijven, wel even checken bij elkaar. Haakt dit goed op elkaar in? Of iemand heeft al een eerste couplet ergens op een nummer neergelegd. Dan denk je, daar ga ik bij aanhaken en ik ga gewoon ook iets maken. Ja, en dat is een lekkere manier van werken. En dan ontstaat eigenlijk door gewoon beweging en creativiteit die elkaar aansteekt. Daaruit is resultaat ontstaan. En het is dus ook gelukt dat er een resultaat uitgekomen is. Resultaat zonder plan. Hè? Je leert de creativiteit de vrije loop, zeg maar. Mm-hmm. Maar hij heeft ambities of bloedt het saïepen? Misschien wel. Ja, nou, ik ben er voor mezelf. Het groeit eigenlijk groeit het organisch een beetje door. Want in eerste instantie voelde het wat wij gemaakt hadden van, dit is gewoon een soort mixtape. Die gooien we heel snel binnen 2 maanden bijvoorbeeld op Spotify. Maar dan merk je dat je toch eigenlijk wel hele goede nummers ertussen hebt zitten. En is het toch, dachten we, eigenlijk dit kun je niet als mixtape meer verkopen. Dus eigenlijk is het gewoon een album. En met name Quo, die heeft altijd heel veel contacten. En daardoor ontstaan ook wel weer mogelijkheden om er ook mee live dingen te gaan doen. Dus zonder dat we daar echt een plan weer op getrokken hebben, groeit ook dit weer gewoon organisch groeit het door. En is het voor iedereen wel een zijproject eigenlijk als het ware. Wat versterkend en aanvullend werkt op de andere dingen die iedereen als solo-artiest of in combinatie dan doet. Dus met Quo heb ik nu nog een project lopen. Himstrovski heeft zijn eigen album. Heitse heeft muziek uitgebracht. Chris is veel meer gaan samenwerken met andere artiesten. Ook als gevolg van dat eigenlijk inspiratie losgekomen is. En dat daardoor bij iedereen het vlammetje aangewakkerd is als het ware. Dat heb ik zo gezien dat er gebeurd is. Verre van stapvoets komen naar je stad toe. Spit de hitte in de boef, 058. Yeah, sneller dan stapvoets komen naar je stad toe. Opgepast voor rattengif in de red race. Kom als muizen plagen voor cheddar, jullie leven als melkvee. Rappers zijn rijp voor de slag, trekken zich terug als backspace. Toon alle hoeken van de ruimte als ik jou de les lees. Van underground naar uppercut en overal. 1 mas met 101 bars, ik lijk een overtal. Je wordt gekegeld door mijn slag, net als een bowlingbal. Spring niet van de lucky strike meer als ik ben Richard Hiemstra, Himstrovski. En de rapper van deze fantastische boyband.
Dus dat is het. Normaal gesproken een solo-artiest, maar nu dus in het collectief aanwezig. Doen hebben ze de boyband. Wat is het voor een gevoel verder? Of is het een next boyband? Kun je samen? Nee, dat denk ik net. Ik denk dat het eigenlijk een soort een groep van vrienden bij elkaar is die heel veel plezier in het maken van muziek. Ik denk dat dat heel erg de spirit is in deze groep en dat dat heel erg omslaat. Toch een grote groep. Hoe vind je elkaar? Het gaat mij wel vrij makkelijk hoor, eigenlijk. Ik heb natuurlijk in het verleden wel in een groep zitten met 2-3 man. En dat wie van mijn gevoel wel vrij lastig om het eens te worden. Maar wat Jan-Willem eerder ook al zei, waren wel natuurlijk meningsverschillen. Maar we komen er op een of andere manier altijd wel uit. En meestal is dat het resultaat is wel dikke prima eigenlijk. Ja. De lol hoe heerst in dat opzicht? Ja, Ik denk dat is toch de creativiteit die prikkelt? Ja, we motiveren ook wel heel erg. Ik heb wel eens natuurlijk momenten, als ik solo mijn album bezig ben, dat het opeens een beetje zak wordt van welke kant mat ik op en wat mat ik nog. En sinds we op Skrooskamp West binnen, is het eigenlijk alweer weer een beetje weer omkomen met plezier en het scrollen wordt makkelijker. En je bent een soort van competitie onder het houden van wie scrolt de beste verse. Ja. En dat werkt heel erg lekker. Vooral in de hip-hop is dat altijd wel een mooi ding om mee bezig te wezen. Hoe dat Skrooskamp, wat voor ervaring weer? Een hele goeie dus. Ja, dat is super. Is dat jij hoor? Nee, ik ben altijd wel iemand die het liefst alleenig is wanneer die scroot. Dus ik wil dat ik er een beetje naar op zeg. Ik zeg gewoon naar je uit om met de jongens samen te wezen. Maar ik denk, ja, als ik maar wat op papier krijg, zeg maar. Want ik scroot gewoon het liefst alleenig. Maar wat ik zei, er viel een soort van competitie van, dan moet ik eigenlijk krijg zo goed als bijvoorbeeld Koei of Jan Willem gaan scroten. En dat werkte heel erg lekker, dus dat ging me vrij makkelijk aan in een groepsproces. Ja. Hoe komt zo'n proces op gang? Is dat de Zuidles? Je komt daar, Oost-Groningen. Ik bedoel, dat denk ik. Het eerste nummer is dat heet Check-in. En dat is eigenlijk gelijk opgenomen toen we binnenkwamen. Dus Koei was al bezig met zijn eerste verse en die stiet er al een soort van op. En wij kwamen wat letter aan alweer. En toen ben ik eigenlijk scrollen gegaan en Jan Willem is eigenlijk begon met scrollen. En dat is eigenlijk echt check-in van, we komen eigenlijk binnen en we zijn gelijk losgegaan. En zij gaat eigenlijk de hele tijd in zijn werk. Wat hier je van tevoren appgroep of telefoons, dat nemen we het aan, maar hier je hem heel duidelijk stelt, dit is het doel van dit weekend? Nee, eigenlijk hebben we gewoon... we gaan met z'n allen voort. Wie boekte wat, we hebben een mooi plakje en we binnen naar tag en eigenlijk zonder voorbereiding. En we zijn losgegaan en dat pakt er gewoon hartstikke goed uit. Tas vol apparatuur, screwsquill, alles. We drijven studio zien we wat. En als de ene jongens in die kamer bezig zijn, dan ga ik naar die andere kamer daar. Ziet dan ik ben een producer en dan kun je de hele tijd mooi bezig blijven. En dan op een gegeven moment ga je weer wisselen en dan ga je die andere jongen daar weer in. En dan ga ik ze wat kleerlijn en dan ga ik daarmee bezig. Positieve ervaring dus. Ja, heerlijk. Ja. Even geen individualist dus. Nee, het wie hartstikke mooi en ik zit echt te wachten op de volgende Skrooskamp, want ik zit er wel weer naar uit. Hoe gaat zo'n album verder? Want je hebt in totaal 11 nummers maken. Ja. Ik bedoel, de basis is daar dan opname en dan vervolgens nog de studio in. Hoe is dat in zijn werk hier? Waar in principe eigenlijk daar alles opgenomen en achteraf... letterlijk clips. Wat kunnen we nog verhoren, misschien iets van de beat onpassen. Maar in principe hebben we qua wat wij opnoemen als rappers, steeds maar net hele volle meer naar de tijd dienen. Dus eigenlijk is daar alles wel opgenomen. En later hebben we nog gezien van wat kunnen we een beetje verhoren on de beat of kunnen we dat verlengen. Koei had nog geregeld dat er scratches in een bepaald nummer kwamen achteraf. Dus dat is er nog inkom. Voor de rest de hele basis die is echt opgenomen op Skrooskamp. Ja. Hoe zit het met die teksten? Is dat een soort mix van al je ideeën? Ja, ik ben vroeger al een beetje met die brag and boast-achtige ding bezig. En toen heb ik een hele tijd heel persoonlijke dingen geschreven als solo-artiest. En op de Skrooskamp gaat het wel weer een beetje die kant op, zeg maar, van wat meer het plezier aan en wat leuke dingen schreeuwen en zo. Dus daar hadden die jongens mij heel erg in push van, misschien is dat ook wel leuk om te doen. En sindsdien ben ik eigenlijk op die manier weer meer ontscrown in plaats van echt heel erg persoonlijk te gaan. Omdat ik op dit moment viel dit gewoon wel beter om op die manier muziek te maken. Groep van Zon, koest alle oren size lieke goed of net? Ja, ik koes al leer als ik eerlijk ben. Koei koe ik al goed en wie ik geregeld bij. Jan Willem koe ik nog net heel goed. Ik wist wie het wie. Vincent dat wie mijn producer van een solo-album zal. Chris hier ik alweer een album mee opnam. Die koe ik alweer een tijdje. Nou, Heidse ken ik ook via Koei eigenlijk. Dus eigenlijk, Max die heb ik één keer jongen, maar die heb ik op Skrooskamp wel kennenleerd.
Die hip-hop-taal, is het meer een universele taal ontworpen? Of is dat inmiddels zo? Mensen in Oldenburg maakt je eigenlijk dezelfde. Oké, dan mag je even kiezen van een bepaald tijdperk en misschien een bepaalde stijl. Maar daarin is de definitie van hip-hop wel redelijk duidelijk dus. Ja, wij zitten wel echt in die... Wij hebben wel van die boom-bap heads, een beetje van die oldschool rappers, zeg maar. Dus dat past echt wel heel erg. Maar hij maakt het bijvoorbeeld de hele oren beats dan dat bijvoorbeeld Chris doet. Chris is echt een boom-bap. Hij zit een beetje een beetje in het pop, zeg maar. Maar ik kijk mij helemaal heel erg volle werken. Maar voor die orenjongens wie dat natuurlijk weer iets nice om te proberen. Maar ja, dat past ook al heel wel weer. Dus die heel creatief. Iedereen heeft zijn eigen stijlambitie. En dat kwam al een beetje samen. Dat is eigenlijk op het album ook wel goed te jaren. Het is een soort side-project voor iedereen, maar meestal is het wel een heel mooi project van. Ja. Je de wereld nog in? Ja, Duitsland is wel een mooi begin weer, zoals die jongens dat regelen kunnen. Klinkt ik wel stoer. Ja, ik denk dat ze het ook wel kunnen waarderen. Ja. We hadden een optreden in Zuid-Holland al, dus dat is wel lekker om een keer buiten Friesland te komen. Volgens mij Vogelpop in Grijns hebben we dan. Ja toch? Oké, en Drenthe en Phoenix Festival in Ljouwt. Dus ja, een beetje buiten de provincie is ook wel even lekker wezen. Ik denk dat het wel belangrijk is om eens wat meer jaren te litten dan alleen een Ljouwt, zeg maar. Ja, wat hoe staat de hip-hopper op dit tijd voor? We gaan Ljouwt van die periode zo weer een heel fanatieke club en dan wordt het weer wat rustig. Ja, normaal ben ik vol op paard en dan kreeg ik het al even op mij, maar ik ben echt eentje die wat meer tussen zit. Wat meer op afstand. Dus. Ja, dus ik krijg denk het alleen met mij of zo, maar ik had net het gevoel dat het is zoals het altijd weer qua feestjes en dat we bij een Tietjelien hier een optreden in Grijns en toen kreeg ik weer echt een beetje dat gevoel van vroeger van iedereen, geen ken je er, maar ze komen alleen toch even zien van welke groep zit je. Ja. En dan kregen we een beetje echt dat hip-hop, dat oldschool gevoel kregen we een beetje waarom. Ja. En dat mis ik hier soms nog wel een beetje. Ja. Maar goed, dit project, zo neem ik het maar even, dit jouw energie dus. Zeker weten, ja. Op naar de volgende wat mij betreft. Soms is het geloof, vele dingen gaan niet op. Ik heb dingen op mijn chest, ik heb dingen op mijn borst. Ik doe dingen op mijn best en alsnog zie ik de kort. Ik heb dingen aan mijn hoofd, ik heb dingen aan mijn kop. Soms is het geloof en dan winnen we alsnog. Mijn baard lang niet geschoren, mijn snor hangt op de lip. Vieze vlekken in mijn kleding, vele druppels op mijn drip. Vieze knuppel in de broek, ik beland nog in een dip. Bijna niks krijg ik gedaan, vele dagen doe ik niks. Pizza slice, puut patat en een zakje chips. Mijn naam is Koweho, alias Quo, dat is mijn artiestennaam. Ik ben een van de MC's, een van de rappers van de crew 058. Ik ken je vrij lang, er was al een heel propageerwerking en een project achter de recht. Maar vertel, wat is deze? Kun je het eens uitlezen wat dit in hoort vandaag? Ja, zeker weten. 058 is begonnen vanuit de schrijverskamp in februari vorig jaar, dus 2025. En we hebben allerlei mensen bij elkaar gebracht die ik wel kende. En waarvan ik dacht van, dit is een hele mooie samensmelting van mensen die elkaar kunnen prikkelen om muziek te maken. En ook waarbij de kans ontstaat dat mensen met elkaar gaan samenwerken die normaliter niet met elkaar samenwerken. Dus eigenlijk een plek, een broedplaats waarin mensen elkaar kunnen verrassen en waarin nieuwe soorten muziek en gesprekken ontstaan. Hier is de behoefte om het zo weer eens te beleven op een andere manier met een nieuwe groep frisse mensen. Schrijverskamp, hè, dus de Sluisjaar. Ja. Nou, is dit een logische stap in West-Stiest momenteel? Nou, ik denk wel dat het een logische stap is. Omdat ik altijd wel probeer om mensen bij elkaar te brengen. En ik vind het heel erg leuk om te kijken als je nieuwe mensen bij elkaar brengt. Nieuwe artiesten, wat er dan gaat ontstaan. En bijvoorbeeld Heidse. Ja, ik was heel erg benieuwd naar wat Heidse zou maken in samenwerking met Crisis of in samenwerking met Max. En op die manier kom je juist aan nieuwe soorten toe. Dus, en daaruit is resultaat zonder plan ontstaan. Hoe werkt het dan bij bijvoorbeeld een Heidse? Is hij dan leading en de rest volgt? Of volgt hij juist wat de rest van de groep doet? Hoe werkt dat soort proces? Hoe gaat dat proces werken? Ja, goede vraag. Heidse is vanuit zichzelf eigenlijk, in mijn mening, niet echt iemand die leidt. Maar als hij een muzikaal project heeft, hij heeft wel bijvoorbeeld een paar muziekprojecten. Nou, die laat hij dan aan ons horen en dan kunnen wij zo inspringen. Dus eigenlijk
Er is geen leider, er is geen volger. Het hangt er heel erg vanaf wie eigenlijk begint met een project. Nou, en wie sluit er als eerst aan? Bijvoorbeeld het eerste nummer van het album, Check In. Nou, Chris had een beat gemaakt, ik sprong gelijk in. Ik had een tekst al illegaal in de auto gemaakt toen ik onderweg was naar Oost-Groningen. Nou, die nam ik op een half uur nadat we echt waren ingecheckt in de Airbnb. En dan komt Jan Willem erachteraan en daarna komt Richard erachteraan. En zo ontstaat er een track. En zoals Richard al zei in een andere kamer, dan wordt er door Vincent een beat gemaakt. Nou, en daar spelen we dan op in. Dus in ieder geval, iedereen kan leidend of volgend zijn in het project. Ben je hem niet enige gasten trouwens? Wat vonden die eigenaren daarvan? Ik bedoel, stel hiphoppers en hier sterren, het hele weekend. Ja. Jumpen van hier de tent naar de oren. En, Ja. Wat was je vraag nogmaals? Wie er horen gasten? Of hier dat gewoon uit Riekelinen, zeg maar. Voor dit, van het schrijverskamp van dit album, van Resultaat zonder Plan, hebben we expres geen andere gasten uitgenodigd. Omdat we al met z'n zevende al wilden uitzoeken wat we onderling met elkaar konden gaan maken. Dus we hadden in het verleden sowieso niet echt heel veel ervaring met elkaar om samen te werken in deze samenstelling. Ik had met Vintage nog niet echt de ervaring om iets te maken. Poelier en Himstrovski, Jan Willem en Richard hadden geen ervaring om met elkaar samen te werken. Dus we hadden er ook voor gekozen om geen andere mensen erbij uit te nodigen. Ja. Resultaat zonder plan. Heb je nog lang hoe de titel van de plaat? Hoe die ontstaan? Ja, we hebben wel eens overlegd. We hebben vooral overlegd over de crewnaam. Niet eens over de titel van het album. Resultaat zonder plan die kwam volgens mij wel redelijk snel op tafel. En daar was iedereen het ook wel over eens. Maar tijdens het schrijverskamp hadden we nog niet echt het idee om samen ook een crew te gaan vormen. Dus om een crewnaam te bedenken eigenlijk. En na dat schrijverskamp, toen kwam dat idee wel naar voren. En toen zaten we echt te prakkaseren over de crewnaam. Ja, daar... En zelfs toen 058 werd gekozen, toen was nog niet iedereen er helemaal enthousiast over, in alle eerlijkheid. Het moest even niet dalen? Ja, dat moest even dalen. Maar nu hebben we er geen discussie meer over. Ik vind het wel prikkelende naam, hè? Ljouwert, Duitsland, alles bij elkaar hier. Ja, dat vind ik ook inderdaad. Ja. Volgens mij was Jan Willem degene die de naam had bedacht. Ja. Hoe spannend werd het voor hem trouwens? Er is daarheen, dus eigenlijk weer legaal wat op tekst moet maken. Maar er is een soort excitement van... Ik ben benieuwd wat er gebeurt zo'n weekend. Ja, zeker weten. Zeker weten. Dat kan ik heel spannend zijn, hè? Wat zeg je? Dat kan ik heel spannend Ja, zoals Richard al zei, hè, Richard is normaal gesproken iemand die alleen schrijft. Ik ben ook wel vaak iemand die juist liever alleen schrijft. En met Jan Willem ben ik het wel gewend om samen te schrijven. Maar ik probeerde wel even die druk los te laten van ben benieuwd hoe dat gaat en of ik echt in de flow kom. Ik had echt zoiets van gewoon gaan en genieten en zoveel mogelijk muziek maken, want daarvoor gaan we daar naartoe. En gewoon laat die motor maar draaien. Ja. Dan nog even over de stijl van dit hele verhaal. Je komt elke keer wel op in je stijl. Waarom? Wie dat nog een zoektocht of wie dat gewoon duidelijk al? Nee. Nee, hè? Nee, het was helemaal niet duidelijk. Het was pas aan het einde duidelijk. Ja, tussendoor, ja, we hadden van alles kunnen maken. Niks was ook te gek, hè? Heidse, die had ook een project, Max. Die had ook prima bij het album kunnen staan. We hebben ervoor gekozen om dat niet te doen. En Vincent, die had ook nog een paar beats over die we uiteindelijk niet op de plaat hebben staan. We hebben nog wel wat nummers voor het tweede project. En dat zal weer heel erg anders gaan klinken dan het eerste project. Dus nee, we spreken niet af wat voor soort sound. We spreken geen concepten af. Wij bereiden eigenlijk zo min mogelijk voor, of eigenlijk niks. En tijdens de schrijverskamp dan maken we gewoon alles vanaf nul. Check-in, wie toen letterlijk binnenkwam, hè, hij dat noemen maken. Ja. Theorie van de ketchupfles. Ja. Leg eens uit. Ja, er valt helemaal niks uit te leggen. Ja, dat was gewoon een nummer, daar had het gewoon een titel nodig. Ja, echt een slap antwoord dit. Maar ja, wij vroegen ons af, nou, hoe moet het nummer dan heten? En op een gegeven moment zei Jan Willem, nou, laten we gewoon Theorie van de ketchupfles doen. Nou, Sadwaande.
Ik zag het ervoor, maar jullie hebben een schrijverskamp. S'avonds misschien een biertje te veel op. En op een gegeven moment is de energie weg. En dan word je melig met z'n allen. Ja. En dan ga je ouwe hoeren over ketchup flessen, of niet? Ja, nou ja, nee, helemaal niet. Nee, we gaan gewoon door met opnemen. En we hebben zelfs 2 nummers opgenomen in de eerste nacht volgens mij. Jan Willem en ik. Dus ja, zelfs als we kapot zijn. Jan Willem en ik hebben zoiets van, we gaan door. We gaan gewoon door totdat echt de laatste adem gewoon leeg is. En dan rond een uur of 2, 3 gingen we dan naar bed toe. En ja, staan we weer om 8 uur op. Zat hier nog een rock'n'roll verhaal in? Of is dit gewoon op limonade en koffie gedaan? Of, Cannabis natuurlijk. En lekker veel bier. Niet voor mij, maar voor de rest. Ja, dus dat, ja. Wat zijn de plannen? Ik bedoel, jullie willen optreden met z'n zevenen ook steeds? Of in wisselende samenstellingen? Wat voor idee heb je daarover? Nou, Heitse, die is ook vocalist, dus we proberen met hem een paar shows te doen. Of dat doen we gewoon. Onze samenstelling verandert telkens qua rappers die op het podium staan. En Heitse erbij. Dus nee, wat de toekomst is gewoon meer muziek maken. En de plezier erin blijven houden. 058 is opgericht omdat we het leuk vinden met elkaar. En we willen het gewoon graag, willen graag elkaar blijven prikkelen en impulsen blijven geven om gewoon toffe muziek te maken. Dat doen we nu. We merken gewoon dat iedereen geactiveerd wordt en dat de plezier erin zit. Nou, en dat is het allerbelangrijkste. Dus we blijven lekker laagdrempelig en gewoon toffe muziek maken. Ondertussen ook performen. Er komt nog een tweede album aan. We gaan een derde schrijverskamp plannen. Dus 058 is een uit de hand gelopen vriendengroep die lekker muziek blijft maken. In ieder geval voor de komende jaren. Dus dat. Dankjewel. Jongen, jij ook.